Harde mensen. Okay, this is the full moon. Super full moon voor Maart. Okay. Dames en heren. We gaan even kijken. Het is eigenlijk geen slechte tijd, eerlijk gezegd. Dus er is geen zorgen of zo. We gaan even kijken, dames en heren. Alrighty, dus Steenbok, this is the eerste house. Whatever the issue and the situatie is met de eerste house. Steenbok, wat gebeurt is dat er is complexity. Dus voor de rest van jullie, het is complex. Je bent complex. Je weet niet waar. There is just conflicting thing. And there is just complex and conflicting dingen dat gebeurt. Okay? En wat is het te achterkomen hoe bepaalde dingen is voor jezelf. Dus ik zie je dat je gaat dingen veranderen. Sommige van jullie gaan zitten en zeggen, hoe kom ik in deze problemen, in deze situatie? Sommige situaties, soms is dat, ja, ik wil even gaan afvallen. Ja, ik ga mijn haar doen. Dus dat soort of ding. Maar je gaat iets over jezelf, waar je zit echt zo uitvinden. Wat is het? Waarom? Hoe kom ik hier op deze positie? Dat soort of situatie. Maar voor de Steenbok, omdat daar is jullie Steenbok is gevallen in de eerste huis. Oké, so jullie Steenbok is gevallen in de eerste huis. Nou, wat gebeurt hier is dat jullie Steenbok gaat dit moeilijk krijgen. Omdat je gaat even jezelf even moeilijk maken as usual. En dat hoeft niet, Steenbok. Oké? Je bent gewoon wie je bent. Dus laat het. Nogmaals, ga even bekijken naar de laatste full moon. Is hetzelfde issue dat is gebeurd. Nou, wat is hier dat is gespeeld is dat this is the house of je geld, je money, je bezetting, je finance. En er is onverwacht winst dat gaat in je huis komen. Onverwacht winst dat gaat in je huis komen. Whatever the issue en de situatie is. Onverwacht winst dat gaat in je huis komen. En deze issue en deze situatie, je gaat het even zien over de deceptiveness dat is gespeeld. En door iemand heeft iets deceptief gedaan. Je gaat heel veel geld krijgen. En het is in vorige maand ook ditzelfde dingen. I crave have some deceptive situatie gespeeld. En je gaat heel veel geld gaan terugkrijgen. Oké? Vanwege doordat whatever, is het een vrouw, een man, have some deceptive situatie gespeeld en uitgehaald. En die moet je terugbetalen, heel veel geld, oké? Nou, als we gaan even verder, de derde huis. De derde huis is de huis van environment. De derde huis is issue, situation, media's, dat soort of ding. Het is positief. Ik zie heel veel liefde. Kom op voor jullie Stier. Jullie Stier is in de environment. Dus ik zie heel veel mensen around your environment, op je werk, institutie, organisatie. Vind jullie Stiermensen zo lief in deze periode, deze 4 periode. Gebruik het is een gelukkigste periode op de werk, environment, whatever dat jullie Stiermensen willen gaan doen. Het is een goede tijd vanwege doordat ik zie liefde en je komt met heel veel liefde voor mensen en mensen in de omgeving. En dit is zo fantastisch, oké? En dit is heel goed vanwege doordat je komt achter en je ziet precies wat is gespeeld. Mensen en je probeert dingen en issues resolution voor dingen en issues op te lossen. Oké? En dat is zeer positief, want je komt en heel veel van jullie aarde mensen, heel veel liefde komt naar je toe. Op de media, social media, dat soort of ding. Heel veel liefde wordt uitgestraald op de workfloor in het dorp.
waar je woont heel veel positief. Het is een gelukkige tijd voor jullie om iets te vragen. Vierde huis. De vierde huis is de huis van family and whatever the issue and the situation. In de huis van de family is dat daar komt een genezing. Sommige van jullie, misschien is het een rekbank, een rekzaak, kinderbijslag, alimentatie, whatever the issue is. Met legalities, ik zie een succes. Oké, ik zie een succes. Ik zie een resolution, een zeer resolution, where deceptive situatie dat is gespeeld, een resolutie dat komt op met deceptiveness dat is gespeeld. En ik zie transformatie van wekens doordat ze realiseren wat precies is gebeurd en wat is de achterliggende gedrag over bepaalde dingen. Als je hebt een weegschaal in je familie, ik zie dat deze weegschaal gaat creëren balance in de familie. En dit is best wel goed. Dus als je hebt een weegschaal in de familie, die gaat echt creëren balance in de familie. En het is positief. Als we gaan even verder. We zien de energie van de fifth house. En de energie van de fifth house is dat sommige van jullie sommige connection, business, zakelijke connection of dat soort ding, maar vriendschap. Je gaat echt behind als je hebt een relatie dingen, weet je, so it says een verkering, vriendschap. Je brengt een eind. Je vindt dat ja, ik heb jullie uitgegroeid. Je gaat op zoek naar betere mensen. Kan hè? Kan. Het is gewoon dat je hebt je kamer gekleerd. Dus dat kan best wel. En voor jullie maakmensen, je gaat het best wel voelen, want je gaat echt een eind. Ik ken dat iemand gaat het eind maken aan een verkering wat je hebt met de persoon. Of de persoon is kan vice versa. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat jullie maakmensen eind en verkering. Een verkering met iemand. Een verkering met je partnersvrouw. Een verkering, je maakt een eind na een verkering. Whatever and however de verkering komt op in je leven, je maakt een eind hierop. En dat is best wel goed, oké? Ja, maar ook voor sommige van jullie is dat, ja, weet je, ik ken deze friend van zo lang en het is precies dezelfde dingen. En je gaat even in een andere relatie met andere, meer gezellige mensen. Of misschien ben je op de spiritual weg en je kiest gewoon voor dat soort of groep om te connecten. De zes house, whatever the issue en de situatie met de zes house, het is zeer, zeer positief. De energie van de zes house is zeer positief en want het heeft mee te maken, dit is de house van de maakmensen. En nogmaals. Dus communicatie op de workfloor, in je environment, op je werk, op de sportschool. Je gaat even vertellen, je gaat op dieet, je gaat op zoek naar manier om op dieet te gaan. Maar je gaat communiceren, je gaat op zoek naar help voor jezelf. Je gaat op zoek naar te creëren meer dingen in je leven. En dat is best wel goed. Van wekens doordat ze hebben echt achtergekomen wat gebeurt en hoe dingen is gespeeld. En de situatie met de waterman mensen. Heel veel van jullie misschien gaat creëren iets met de waterman mensen. En ik zie communicatie is de sleutel. Dus als je gaat even samenwerken met waterman mensen. Ik zie communicatie is de sleutel om deze situatie op een goede grond te krijgen. Oké, dus als je beslist om samen te gaan werken met de waterman mensen, communicatie. Als je gaat samenwerken, als je gaat in groeporganisatie, samenwerken is de sleutel. Oké, en dat is best wel goed. Nou, we hebben de energie van de seven house. En de seven house heeft te maken met huwelijk, relatie, situatie met je siblings. Dat er is heel veel
heel veel squares, heel veel conflicts, heel veel moeilijkheden tussen u en je partner, tussen u en je relatie. Heel veel mogelijkheden. Dus wees voorzichtig voor deze 4 weken. Nou, sommige van jullie misschien was getrouwd of samenwonen met iemand. Um, en jullie zijn uit de relatie, maar deze persoon creëert conflict, oké? Okay? En whatever the conflict is ik denk dat deze persoon is nog steeds verliefd op jou. En wil het niet zeggen. Deze persoon is nog steeds verliefd op jou. En die wil je de gescheiden of die wil niet van jou scheiden. Omdat die vindt dat die wil je niet kwijt. Maar de persoon wil niet eerlijk opzeggen wat precies speelt. De persoon wil echt niet eerlijk opzeggen wat precies speelt. En dit is een deceptive situatie, omdat jij wil daaruit van een issue, maar deze persoon houdt je vast. Dus dat gaat je, daar ga je mee, deze situatie met deze tweeling en mee te maken vanwege doordat is zoiets is. En ik vind dat als de tweeling zegt, hey, weet je, ik wil je niet kwijt. Ik denk dat jullie gaat zeggen, ja, ik jou ook. Maar weet je, we moeten even bepaalde maatregelen gaan nemen. En we gaan precies bepaalde situatie punt voor punt kan opzetten hoe we willen verder. Dat soort van ding. En ik zie dat deze persoon is zoiets als deze persoon niet vertellen wat ze wil. En het houdt het vast en creëert heel veel conflicts, oké? Nou, in de relatiesection, zakelijke section, ik zie zaken zijn goed, relatie zijn ook goed. Dit is een situatie met meer contract, nieuwe workcontract, ja. Als je hebt issue met anderen, ik zie dat je succesvol overkomt deze situatie, de energie van de zon. Sommige van jullie hadden issue met een ram. En je wordt succesvol overkomt deze deceptive situatie met de ram. Whoever dat is gespeeld en however dat komt op. Ik zie dat je succesvol overkomt een deceptive situatie. Je laat een ram even zien voor wat hij of zij was. Omdat deze persoon was zeer deceptive, oké? Okay? Dus je hebt zoveel deuren geopend. En laat deze ram even zien de leugens en deceptiveness, oké? Okay? Oppositie, de scorpion, oké? Okay? Dus ik zie de 9 aus, oppositie en de scorpion. Whatever the issue en de situatie is, ik zie opposite dat is gespeeld. En het heeft mee te doen met a scorpion. A scorpion have created some issues with either your reis document of dat je gaat op reis en deze scorpion have some deceptive situatie of however it's spelled. There is deceptiveness with a scorpion that have, and this is a scorpion in het buitenland, that have iets gedaan. And this deceptiveness, it komt best wel uit. Want je hebt opposite van balance. Dus deze scorpion kan je informatie either aan iemand anders geven of copy je informatie. En dit is waarom ik zeg tegen jullie dames en heren. Wat ik heb achtergekomen. Wat ik heb achtergekomen, dames en heren, in het buitenlands is niet zoiets als Nederlands, oké? Okay? Nederlands en Europa is goed gezekeld, zeg maar zo. Maar niet in het buitenland. Dus whatever je doet met je paspoort of je betaalde pas of whatever je gebruikt. Pas hier goed op in deze 4 weken, omdat er is een issue in het buitenland dat sommige van jullie heeft met een scorpionnetje. En deze scorpionnetje heeft iets gedaan, want het is opposite. Opposite betekent oversteken. So, die creëert 2 mens. Oké, dat is de oversteken of hoe je bent. Dus dat is altijd de kopie van documentatie. Dus de mens weet niet wie is de juiste persoon, oké? En dit is door
criminality, but this kan ook gebeurt door je gegevens zijn verkocht en gestolen. En dan mensen weten niet wie is wie, oké? Dus dit is een zeer valid point. Dat je moet echt even gaan bekijken. Zeer valid point. Dat jullie moeten echt even gaan bekijken, oké? Alrighty. Dan gaan we even verder. De house van repetition. De house van repetition heeft mee te maken met de Steenbok. Nou, Steenbok, wat hier gebeurt voor jullie Steenbok mensen, is dat je gaat met de flow, oké? Omdat je hebt gewoon radically de laatste full moon deze Leo weggehaald. Maar deze Leo staan daar nog steeds en je denkt, oké, laat me even wat doen in mijn huis. Weet je, is zoiets als deze Leo zit te hangen. En je staat daar even te bekijken, deze Leo. En je denkt, ja, misschien heb je niet genoeg, weet je. En je denkt, ja, kom maar erop, want echt serieus, ik heb geen zin meer met jou. Dus ik ga het even bekijken voor jullie, oké? Omdat in de komende tijd, ik ga het even meer even gaan doen voor jullie. Dus the house of the repetition. En dat is de 10e house. En ik ga even kijken voor jullie om te zien wat precies gaat gebeuren in de 10e house voor jullie, oké? Oké. Moeilijkheden. Dus it's as if nieuws gaat van naar je familie toe. Zoals het nieuws komt van je familie naar je toe. En die gaat aan jou verteld over een Leo, wat een Leo heeft gedaan. Dus het kan de Leo, weet je, sommige van jullie was niet van de hoogte dat de Leo was een family lid. Yep, the Leo was a family lid. Dus de Leo is een family lid. Oké, en de Leo, oké, je beschermt je huis. Maar ik zie verdriet. Je beschermt jezelf van een situatie. Maar ik zie best wel verdriet. Ik zie nieuws naar je toe komen. Verdriet. Oké, over some deceptiveness. Van 2 keer de 9 van staven. Dus whatever the issue is dat sommige van jullie, en niet vergeten dames en heren, dit is een algemeen lezen. Oké, dit is echt een algemeen lezen, dus voor iedereen is anders. Maar sommige van jullie hadden leren dat probeer je repetitie to create deceptiveness over your repetition. Oké, wie is this Leo? Wie is this Leo? Wie is this Leo? Maar hij is een family lid voor sommige van jullie. Wie is this Leo? Ja, het is een Leo. Het is een Leo. Je staat stevig in je schoenen. Jullie Steenbok gaat echt stevig in je schoenen. Teken deze persoon. En jullie Steenbok krijgt een nieuwe start. Waar je gaat echt vooruit teken deze persoon. Whatever the issue is en de situatie is, de leugens en deceptiveness. En die energie dat speelt. Dus je staat stevig in je schoenen. Teken deze Leo. Oké, want daar is het. Je staat stevig in je schoenen. Dat is je repetition. Je gaat met de flow. En je hebt een nieuwe start over deze Leo. Oké, whatever deze Leo heeft gedaan. En ja. Oké, dus je hebt een nieuwe start over deze Leo. Je probeert gewoon innerlijke kracht om te vinden. De leugens en deceptiveness. Dat is allemaal gebeurd. Dus weet je, en echt serieus, aarde mensen, als je hoeft niet te werken met Leo. Daar zijn sommige mensen dat
verander de rekens niet. En dat zijn aardemensen, dat zijn jullie. Jullie wil liever laat het en doet zonde, oké? Maar wanneer het komt tot de vuurmensen energy, die veranderen en kapot de rekens altijd. Kijk hoeveel mensen gaan naar de gevangenis. Oké? De 11e huis. Sommigen van jullie hebben een issue met de vismens. Whatever the issue is dat ik zie dat door deze vismens, je gaat help deze vismens. Is een soort of je gaat deze vismensen een soort of balance in je leven brengen, oké? Positive balance in je leven even gaan brengen. Dus whatever the issue is in de situatie, je gaat even balance in je leven brengen vanwege doordat je brengt hoe noem je dat? Discipline. Discipline. Je gaat discipline in je leven terugbrengen. Zonder met of zonder deze vismensen. Je gaat discipline in je leven terugbrengen. Vanwege dat je realiseert dat deze vismensen heb je gewoon moeilijk zitten spelen. En je gaat discipline terug in je leven. Oké? En ik denk dat als je komt op een punt waar je realiseert, hey, weet je wat het is? Toedeloe, want hier heb ik geen meer zin. Dus sommige van jullie misschien einde relatie met de vismensen, omdat het is zo, het says, jij bent heel netjes en deze vismensen altijd. En dan het is altijd het is altijd is een issue van jou. De vismensen nemen geen verantwoordelijkheid. En ik zie dat je gaat even zeggen, weet je wat, het totally doe. Ik ken met mezelf, dag, ik kom daar bij zelf op. Oké? 12. Sommige van jullie hebben vismensen dat je was echt connected met. En de vismensen heb je onder de bos gegooid. De vismensen hebben iets deceptive door jou in je rug te slaan. En achter je rug jou af te krachen. En je gaat het echt uitvinden. Oké? De 12 house is de huis van de vismensen. En hierin, ik zie, je neemt je kracht terug van deze persoon. Dat is zo het says. Weet je, deze persoon zit altijd te doen als, oké, dus, weet je, ja, ik ben zo goed en dat. Deze persoon neemt geen verantwoordelijk op. En sommige van jullie is in een relatie met de vismensen en is een karmatic relatie. En je moet je karma clearen met deze persoon. Maar ik zie zoiets, sommige van jullie gaat even zeggen, weet je wat? Ik ga de karma clearen en ik moet je niet meer zien. Want ik word niet meer goed van jou. Omdat aardemensen nemen verantwoordelijkheid op. Maar vismensen is altijd die andere persons fault. Oké, is altijd, ja, het is ja en jij, weet je. Dus het is ja en jij, als je zegt, neem je schoenen uit. Waarom heb je dit niet gedaan? Ja en jij bent zoiets als, ja, je bent een volwassene mensen. Waarom moet het iedere keer dat ik moet dit en dat zeggen? En iedere keer je gaat even zeggen, weet je wat, weet je, jij bent vanmorgen, want je bent zoiets als, ja, we zijn twee volwassen. En ja, het is altijd, je neemt nood op dat verantwoordelijkheid. Het is altijd, als ik wat zeg, en jij. Maar ja, zie je niet wat je doet. En ik zie dat sommige van jullie gaat even denken, hey, weet je wat, ik heb genoeg stress, ik hoef jouw stress niet aan mij. En ik zie dat sommige van jullie misschien zeggen, hey, zoek mezelf uit en je laat het even zo. However, het is gespeeld. Ik zie dat dit gaat best wel bij jou, deze situatie gaat best wel bij jou even op. Maar nieuws komt in, dus however, het speelt uit, nieuws komt in voor jullie. Alrighty, aarde mensen, ik hou van jullie. Niet vergeten om te subscribe, doe je notificatie.
knop op en abonneer. Notificatieknop. Abonneer is hier. Notificatieknop. Ik zie jullie volgende keer.